De stranden in Nederland liekjes kin, maar ze binnen het net. Er luidt een soorttroep, zodat blijken uit onderzoek van Stichting Noordzee. Ongeveer 380 stukjes afval per 100 meter strand. Dus dat is echt wel heel veel afval. En met onze Beach Cleanup Tour hebben we al tienduizenden kilo's afval opgehaald van de Nederlandse stranden. En zo'n actie als deze is dan ik nedig. Maar een groepsfoto van een voertuigdruk, het enigste dat ze efterlitten wel op het strand, wil het start zijn van de skiermakactie Jong. Wat benamende soort van wordt is dit god, paraffine. Het is een soort vettig materiaal, er worden ook echt kaarsen van gemaakt. Het wordt ook in de cosmetica wordt het gebruikt. Voor allerlei crèmpjes en zaken, of bijvoorbeeld voor wax onder je skis of voor je snowboard wordt hier ook voor gemaakt. Dus het is een grondstof voor heel veel producten. Het spoelt dan aan als het echt als ladingresten komt het dan in zee terecht. Het strand van Skier is vrij skien. Dagsbis op het eiland bliet met deze actie. Absoluut, want ik denk dat het vooral ook een symbolische waarde heeft. Dat je zegt van nou, wij roepen mensen op en er zijn heel wat vakantiegasten die nu mee gaan doen. Een stuk of 50 zijn er. Dat is hartstikke leuk, dat maakt de mensen ook bewust van dat het normaal is om afval mee te nemen. En dat het abnormaal is om het op het strand achter te laten. De vrijwilligers werken hut, erom je nog een soort afval op. Ik heb net weer een nieuwe zak gepakt. Dus, Ligt er veel troep? ja, veel glas ligt hier. Wat is uw motivatie om mee te doen? Een dagje uitwaaien op Schierenkoog. En gelijk een beetje nuttig bezig zijn. Dus, ja. Eerlijk gezegd, ik had veel meer verwacht dat het zou liggen. Maar toch bij elkaar is het toch wel een behoorlijk zakje geworden. Vind je niet? Ja, ik vind het wel. Moet je kijken hoeveel mensen hier lopen.